Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan de Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En dit keer is aangeschoven Marcel van Nieuwendijk, schipper van de KNRM in Breskens. Marcel, van harte welkom. Dank je. Marcel, KNRM, waar staan die letters voor? Koninklijke. En waar dient het voor, de KNRM? De Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij. En het is het redden en helpen van mensen op zee en de ruime binnenwateren, kosteloos voor iedereen. Marcel, de historie van de KNRM hebben we beelden van. Laten we daar nog even naar gaan kijken. Dat is goed. Vroeger waren de meeste zeelieden bij een scheepsramp reddeloos verloren. Terwijl ze vochten voor hun leven, beschouwden de kustbewoners het wrakhout en de aangespoelde lading als een godsgeschenk. Pas later beseften de bewoners dat er ginds mensen in doodsnood waren. Met gevaar voor eigen leven roeiden ze naar het wrak om de bemanning uit de kaken des doods te redden. In een vliegende storm raakte op 14 oktober 1824 fregatschip De Vrede in zware moeilijkheden. Als de roeivlet de laatste 3 bemanningsleden aan boord heeft genomen, wordt het scheepje door de kolkende branding gegrepen. Het is de zoveelste keer dat redders en geredden levenloos aanspoelen op het strand. Voor een aantal Amsterdamse en Rotterdamse notabelen is de maat nu vol. Op 11 november 1824 richtten zij de Noord- en Zuid-Hollandse Reddingmaatschappij en de Zuid-Hollandse Maatschappij tot redding van schipbreukelingen op. Later fuseerden zij tot de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij. Van ingezameld geld kopen de maatschappijen roeireddingboten die in boothuizen langs de kust gestationeerd worden. Boeren uit de omgeving stellen paarden beschikbaar om de boot in zee te trekken. De kustbewoners vormen de vrijwillige bemanning. De reddingmaatschappijen zorgen voor het beste materiaal. Zuidwesters, reddingvesten van kapok en oliegoed. Dankzij de constante stroom van giften kan de reddingvloot worden gemotoriseerd. Kleding en reddingvesten worden beter. De trekker neemt het zware werk van de paarden over. Er komen grotere reddingboten met vaste ligplaatsen in de belangrijkste havens. Redden kan nu ook bij windkracht 12. Scheepsbouwers en ingenieurs bieden de maatschappijen hun kennis aan. Nieuwere boten verhogen niet alleen de veiligheid van de redders, maar ook de overlevingskansen van schipbreukelingen. De schepen worden sterker, sneller, betrouwbaarder, krijgen dichte stuurhuizen en zijn zelfrichtend. Nou Marcel, indrukwekkende beelden. Hè? Maar de KNRM
de huidige. Hoe is dat nu? Hoeveel reddingsstations zijn er in Nederland? We hebben in Nederland ongeveer 45 reddingsstations langs heel de Nederlandse kust, het Waddengebied en ruime binnenwateren. En die reddingsstations, die hebben allemaal een boot of hebben ze ook nog andere equipment? Ze hebben sowieso allemaal een boot, maar er zijn erbij die hebben een tractor om de boot in het water te gaan. Ze hebben erbij die hebben een kusthulpverleningsvoertuig, een soort vrachtwagen voor op het strand, om daar hulpverlening te doen. En in Zeeland, hoeveel reddingsstations zijn daar? Ja, dat is een goeie. In Zeeland, hè? In Zeeland. Ja. Breskes? Breskens, Katzand, Hansweert, Westkapelle, Veren, Neeltjans. Oh, zoveel En misschien toch? vergeet ik er nog wel eentje. Ja, oké. Goed. Maar in ieder geval heel de kust en de binnenwateren, die worden helemaal bewaakt. Het hoofdstation, waar zit dat? Het hoofdkantoor zit in IJmuiden. In IJmuiden. Ja. En in Den Helder is nog een heel mooi museum, hè? Heb ik begrepen. Ja, er zit het Doris Rijkersmuseum. Daar zie je heel de historie van de KNRM uitgebeeld. Dus heel leuk voor mensen om daar eens te gaan kijken, om te zien hoe de reddingsmaatschappij eigenlijk ontstaan is, van toen tot het heden toe. Ja, dat is heel mooi. Ja. Nou, ik heb het gecombineerd met Sail Den Helder. En ik heb daar echt toch wel een halve dag, durende slecht weer, heb ik doorgebracht. En wat mij opviel is, dat Breskes een hele goede filmpje zat en ook rapportage als ze met de boot uitvaren. Hoe komt dat eigenlijk? Nou, we hebben hele goede PR-mensen in Breskes waar af en toe een filmpje en dingetjes gemaakt worden en gedaan worden. Ja, dat is hoe actief is je station daarin. Ja, nou de naam van Rino van Voren kwam naar voren. Die had ik ook uitgenodigd hier in de studio, maar om begrijpelijke reden is hij er niet. Vertel. Ja, Rino is mij aan het vervangen. Als ik wegga, moet een van de plaatsvervangende schippers moet zorgen dat de boot kan varen. Dus Rino vervangt mij momenteel. Dus is er iemand in nood zometeen, dan is Rino de schipper. Dus jullie hebben eigenlijk twee teams, hè, met schipper Marcel en plaatsvervangend schipper Rino. En hoeveel bemanningsleden hebben jullie dan? We hebben daar nog 2 schippers bij, moet ik zeggen. Rino Oh. is niet alleen. We hebben nog een Bram en een Jeroen en die vervangen ook, zou ik maar zeggen. Met z'n 4 zijn we, als zijn de schippers. En er moet altijd een schipper aan boord zijn. En de rest, alle varende bemanning bij elkaar, inclusief mezelf, is een ploeg, een team van 21 personen. Zo. Daarnaast hebben we een lokaal bestuur, ook nog eens van 4 personen. Een secretaris, penningmeester, een oefencoördinator en iemand die nog toezicht houdt op het PR-gedeelte. En natuurlijk onze voorzitter. Ja, en dan oefeningen, zeemanshoop, zo heet jullie boot. En wij mochten een keer mee, Marcel. En er zijn ook mooie beelden van. Ja, Laten we er eens even naar gaan kijken. dat is goed. Oké. Een staan die als je weer doet, zijn het dan gaan worden. Hiervoor niet meer plakken. Ja? Kom maar voor u. Hier man, we gaan even mee. Nou Marcel, dat was een spectaculaire tocht. Hè, ook met het redden van een gewonde van een visserskotter. Jullie hebben 21 mensen, heb ik dan begrepen. Maar hoe kom je nou op zo'n boot terecht? Hoe heet zoiets? Hoe heet zo iemand? Nou, die mensen noemen we opstappers. Dus die komen zich aanmelden doordat wij continu nieuwe mensen vragen. Tussen de 18 en de 45 jaar. Woonachtig in Breskes of omstreken overdag beschikbaar. Dat is nu cruciaal. En die willen opgeleid worden tot redder als vrijwilliger. Ja, en die opleiding. Kun je in kort beschrijven hoe dat werkt? Nou, de eerste gedeelte van de opleiding, dat doen wij zelf aan boord. Dus dat doe ik als schipper, maar ook alle andere opstappers en plaatsvervangende schippers helpen mee een nieuwe iemand zich comfortabel in zijn overlevingspak te vinden. Eigen veiligheid eerst in het oog te houden.
En zo langzaamaan doormate van oefenen brengen we iemand naar een wat hoger niveau. En dan mogen ze wat cursussen doen van de KNRM. En dat wordt betaald. Daar investeren we in. En naarmate de jaren vorderen, dan krijg je een volwaardig opstapper daaruit. Ja, en ze moeten ook nog in het buitenland trainen, heb ik begrepen? Ja, als ze hier alle cursussen gedaan hebben die benodigd zijn, dan mogen ze tot op heden nog een week naar Schotland, naar de Fast Rescue Boat training. Dat is varen met snelle reddingboten, maar dat is vooral ook het oefenen en leiding geven aan een team, maar ook weer eigen veiligheid, maar dan in een andere omgeving. Oké. En de talen, hoe zit het daarmee? Wat moeten ze daarvoor kennen? De talen. Ja. Engels is de wereldtaal, dus Engels. Is al benodigd. Oké. Ja. En die opstappers, hoe vaak oefenen die nou? Wij kunnen er eigenlijk vanuit gaan dat wij op Breskes bijna iedere week oefenen. En indien nodig worden er gewoon extra oefeningen gedaan. Oké. Jullie zijn de laatste tijd ook nog wel eens een keer uitgevaren. Kun je kort enkele beschrijven? Ja, zondagavond, zaterdagavond op zondagmorgen zijn we opgeroepen voor een vuurpijl noemen ze dat. Dus een noodsignaal. Die was gezien van de kant van Kaapduinen. Richting Katzand. De kustwacht, dat is onze opdrachtgever, heeft dat groot opgeschaald. Er kan iemand in nood zijn. Dus er zijn de reddingsboten van Katzand, Westkapelle en Breskes voor opgeroepen. Evenals de helikopter uit de Pistoolhaven. En hebben we daar tot voorbij Zeebrugge aan het zoeken geweest tot diep in de nacht, ja, vroeg in de morgen. Maar niks aangetroffen. Maar ja, je wil het zeker weten dat er niemand in nood is. Ja. En als dan dat uitgesloten is, ja, dan krijgen we het bericht van de kustwacht van nou, het zal wat anders geweest zijn. Misschien vuurwerk aan de wal. We gaan de zoekactie afbreken, maar we hebben eigenlijk heel het gebied doorzocht en niks aangetroffen. Ja. Wat voor soort acties hebben jullie nog meer? Nou, wij varen eigenlijk uit voor reddingsacties, hulpverleningen. Dat kan zijn een motorstoring, dat kan zijn een navigatiefout dat mensen op een zandplaat varen. Dat kan zijn gewonden van boord halen, van zowel beroepsvaart als pleziervaart. Ja, eigenlijk alles wat er kan gebeuren worden we voor opgeroepen. Ook wel eens voor de assistentie als we helikopterondersteuning hebben. Maar mocht er wat met de helikopter zijn of ter ondersteuning van de helikopter, ja, dan oefenen we ook met de helikopters. Nou, jullie hebben geoefend met de helikopter. Er zijn ook filmmaterialen daarvan. Zullen we er even naar gaan kijken? Ja, dat is goed. Oké. Zo, spectaculair zeg. Wat een verschil met vroeger, hè.
Maar Marcel, waar krijgen jullie eigenlijk jullie opdrachten van? Wij krijgen onze opdrachten van de Nederlandse kustwacht. Daar komt eigenlijk alles binnen, ook via 112 of via de marifoonverkeer van, ja, SAR noemen wij dan, Search and Rescue of eventuele hulpverlening. En zij kijken in welk gebied het is en sturen de desbetreffende reddingboot aan. Nou, ik zie hier een flyer liggen. Kun je die eventjes aan de kijkers laten zien? Ja, dit is het kustwachtcentrum met al de operators en die houden heel de Nederlandse kust in de gaten. En daar komen ook de meldingen binnen. Oké, en dan is er nog een tweede folder, tweede flyer en dat gaat over de radio, hè, dacht ik. Ja, dat is de radiomedische dienst. De radiomedische dienst wordt ook aangestuurd door de KNRM. Er zijn 5 artsen die hebben dienst, telefoondienst, 24/7. En schepen waar ook ter wereld kunnen via de kustwacht een beroep doen op die artsen om medisch advies te krijgen over mensen die aan boord een ongeval of ziek zijn geworden. Zo, er komt heel wat bekijken zeg. Ja. En dan de volgende flyer. Nou goed, de KNRM doet ook veel aan preventie. Dus foldermateriaal voor pleziervaart. Dat is een foldertje hier, voorkom motorstoring. Er staan wat tips in voor onderhoud en veiligheidsrichtlijnen voor de pleziervaart. Dus zorg dat je reddingvlot in orde is, zorg dat je reddingvesten gekeurd zijn. Zorg dat je reisvoorbereiding doet, zorg dat je weet van waar naar waar en ja, zeg dat ook tegen mensen of gebruik de KNRM Help Up als het voor app als het voor binnenwater is. Voor kust kan dat ook nog, dat is een app van de KNRM, die kan je gratis downloaden. Ja goed, en dat is een hulpmiddeltje. Daarvoor. Belangrijk hè, die voorlichting, hè, ja. Want het kan zomaar levensbedreigend zijn hè, als je je motor niet goed onderhoudt of je roer. Hè? Ja. Groot probleem. Ja, dan kan je in de problemen komen. Vooral hier bij ons in de drukke scheepvaartroute van de Westerschelde. Ja, die grote boten die remmen niet, die stoppen niet, dus dat kan je daar niet hebben. Een tweede punt is natuurlijk de stroming. Ja, de stroming, daar heb je ook last van. Of gemak natuurlijk. Ja. Nee, ja. Dus dus daar kun je mooi gebruik van maken. Ja. En als laatste dan, dan komen we op het volgende punt. Hoe zit het met de fondsenverwerving? Want je hebt in het begin van de aflevering gezegd van nou, vrijwilligers, dat is 1. Maar ten tweede, jullie krijgen geen subsidie. Nee, dat klopt. De KNRM is een goed doel, zo noem je dat. Ja. We werken met vrijwilligers ondersteund door een aantal beroepsmensen. En ja goed, wij moeten het hebben van onze donateurs. En de donateurs zijn mensen die lid van ons worden door middel van een kaartje in te vullen. En dan een bepaald bedrag ieder jaar naar ons over te maken. Gewoon als zijnde goed doel. Of mensen in de buurt of bedrijven proberen op te zetten met de redenskringen. Dan kunnen mensen wat voor langere tijd zich aan ons station financieel vastbinden, wil ik niet zeggen, maar ondersteunen, laat ik het zo zeggen. Dat is dan voor een periode van 5 jaar. En voor kinderen hebben jullie er ook niets van? Ja, er zijn de jeugdredders. Daar heb ik het foldertje net van weg. Meestal legt hij net niet bij. Okay. Maar goed, op het landelijk niveau hebben we natuurlijk de schenkingen en erfenissen van mensen die we krijgen. En daar komt natuurlijk heel veel geld van binnen. Ja. Van mensen die ons een warm hart toedragen en vinden dat wij moeten voor blijven bestaan. Om iedereen kosteloos hulp te kunnen bieden die dat nodig hebben. Nou. Ongeacht of dat je rijk of arm bent. Ja. Nou, de passies die spat van het scherm. Niet alleen het water. Maar ook, Marcel, nog één vraag. Hoe ben je eigenlijk zo gekomen om schipper te worden in Breskis van een reddingboot? Ja, van oorsprong uit de visserij. Dan weet je hoe nodig het is om hulp te krijgen als er iets aan de hand is op zee, voor iedereen. De zee is groot en je bent daar maar klein en nietig. Dus als je hulp nodig hebt, ja, is dat heel fijn dat er mensen komen. En dan praat ik zeker over onze vrijwilligers, want zonder die vrijwilligers is er geen KNRM. Nee. Die dag en nacht gereed staan om mensen te helpen en te redden. En dat is gewoon super. En dat is heel mooi om daarvoor te mogen werken. Ja, nou ik zie dat je er helemaal passie voor hebt. Ja. Nou kijkers, ik hoop dat jullie er ook van genoten hebben. Want het is natuurlijk zo dat deze mensen ook hun leven vaak wagen om mensen te redden. Maar dat doen ze met passie en daar wil ik het eindelijk bij laten. Marcel, hartelijk dank dat je tijd gemaakt hebt en dat je niet opgeroepen bent, want ik zat toch een beetje met warme handen. Rino was er, hè? Ja, maar goed. Hartelijk dank. Is goed, Jan. Oké, dankjewel. Dank je.